bij de bevrijding zelf hadden we er nog niet zoveel af. Ja. Nee. Niet veel meegemaakt, we hadden er aan 2 schuren. Die grote schuur is in brand geschoten. Die is toch ook in brand geschoten? Ja, dat is de Engelse dus ik ga het lezen. Ja. Dus daar stond nog een schuur en een wagens. En tussen al, dat stond er nog. Ja, en hier was nog een koelbiet. En daar waren er veel van de bondafzee, die waren hier gevlucht. Weet je dan er 7 doden waren op de bondafzee? 3 dat we de wilde en al. Ja. En bij ons 7 doden waren er hoor. Dan is er een voltreffer op die koel gevallen. En die was gescheurd, maar je niet gewoon. En dan, ik denk aan er toch wel een paar honderd Canadezen morgen. En dan ben er toch zeker 150 gewond van geweest. Ook nog een keer. Ja, en dan de doden die aan de oog. Op een oog kwam ze met die tanks met. Ook met tanks? Ja, dat waren van de Duitse tanks. Dat was die grote. Dat was dan nog de bevrijding. Dat was je leven bevrijd een dag. Ja, een dag of 3, 4 hè. Nou ja, zo lang gaat het. Ja. En dat kwam dan hier allemaal zo op het tof afgevallen. Ja. Die hele kolonnes, dat ging wel snel. Ja, dat ging snel, ja. Dan die tanks die kwamen, heel die wegen stond vol met tanks. Nou ja, dat kwam allemaal op de rij afgezocht. Die deden geen netknop, maar die reden de hol door de... Ja. Die dag zelf had je ontploffing, daar zaten ze hier al, hè? Ah joh. Ze zaten hier al een paar dagen. De panzerplaten van de deuren van die tanks die liggen over de lieren. Maar de dag zelf had ontploft en dan ben we er gevlucht, hè? Ja. Door het land. Ja. Maar dan is die explosie zelf dan zag je nus. Ja, dat zag je nus. Ja, maar dan is er niet veel meer gebeurd, dan weer meteen de grond gegaan en daar ben we allemaal van toch af. We hadden er nog een bol gehad en die ontploffingen voeren en die boom die brandde af. Tot op de grond, dus een boom dat gloeit. Die brandt niet bos, hè. Dat was een enorme knal, maar we er weer tegen de grond en we er in de doorheen kwenen van. Ja, maar het zijn wel eens verschillen geworden. Ja, het was een geweldige opdruk. Maar we er weer een bos tegen de grond geklapt. We moeten zo op de kijken, ze waren aan het eten met wagens. Ja. De wagens, daar stond er nog zo'n friet aan bakken. En ik heb het zeker stond te kijken, dus het was 1 uur, dus Piet moest bij hem werken. En dan ben we er achter het schuur gaan, pijn te begraven. Ja, maar in huis zat mijn man. En Aline, die is er ook kut genoeg. Echt aan de kost. En daar riep mijn moeder altijd eten. Ja. En daar waren we er, daar ging we gaan eten en dat is ons geluk geweest. Want als men daar wagens blijven zitten, allemaal dood geweest. Want die deed vol met graan en die is ingestukt. Dat wagens. Dat gewoon zat op boven. Ja, dat was boven. Het was not wagens. Ja. En die wagens waren en daar stoken ze en voor het reten is wat. 4 maanden weet ik. En dat is in elkaar zo en die waren al dood. We hebben de klap niet gehoord. Het werd niet eens donker. En we zaten achter het schuur en we zagen terug hier staan. Zo donker was het. Ja. En we hadden weer een tijd daar rondgeslingerd. Er zijn 3 tanksten explosies geweest. Want de eerste was net. Dat is die grote knal geweest. En dan zijn er nog 2 geweest. En daar zijn er nog meer, maar hoeveel weet ik niet. En die zijn al door het land gegaan. Nou is niks of weet ik het wat, dat weet ik nog wel. Nou, ben je al een minuut weggevlucht of heeft dat nog even geduurd natuurlijk? Ja, ik ben vrij vlug weggegaan. Ja? Ja, daar ben we door het land gegaan. Dan starten we trokken naar Schakuivers. Door de Bolhard. Bij ons nog al top geweest. Ja. Dan starten we door het land naar Schakuivers. Ja. En dan ben we voor eerst niet wat. Ze zeiden dat er ding kwam door mijn, hè. Dus we moeten er ook niet heen dat we er terug gingen. Oh, weet door je paarden toen, hè. Ja. Ja, die had de boorden naar doodgeschoten hoor, want die liepen in die boog.
En dat was dus dat kan hier nog hier zo. Ja, en daar is die voor ontploffen. Ah, daar. Ja. Ja. Dus dat was eigenlijk de grote ding. Ja, de grote ding. En tussen al, dat stond er nog. Ja, maar de grote schuur die was toch ook afgebrand? Ja, die was afgebrand. Ja. En waar nu ertussen bij is de bevrijding dan? Ja, we zijn nooit weg geweest. Ah nee, in de kade. Daar zat een geheime zender bij ons, van de Duitsers. Ah, Ja. ja? Die is tot op het laatste gebleven, ja. En had je er nog veel last van of? Nee. Toch ook weer niet? Dat was een dokter en die had een kamer bij ons. En mijn moeder heeft gezorgd dat die dokter het goed had, want we zaten met 3 meisjes en die moesten anders nog van de stallen gaan werken. Weet je, wie van de stallen stond die branden, hè? Ja. En die zorgde ervoor dat die meisjes voor hem werkten. En als het daar niet naartoe moest. Ja, en het was een reuze vent, want die kreeg zei die. Als hij weg moest, had hij er veel spits van. Dat was echt een hele goeie vent. Het was niet nodig natuurlijk, maar het is nog goed afgelopen met één gevolg. Ja. Want dat veel slechter kan zijn.